het hebben over de Haagse start-up Hack the Planet. Zij hebben namelijk samen met Universiteit van Stirling een slimme camera ontwikkeld om olifanten te beschermen. In een studie die vandaag is gepubliceerd in het tijdschrift The Medicine in een tijdschrift tonen de developers en wetenschappers aan dat hun camera's in de afgelegen gebieden nauwkeurig olifanten en mensen kunnen identificeren. De pilot laat zien dat deze slimme technologie helpt om stropers tegen te houden en mens-olifant conflicten te voorkomen. En Tim en Thijs zijn te gast. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, dat is een hele mond vol. Dat is een hele mond vol, ja. Ik dacht zo, jullie hebben veel gedaan met Hack the Planet en natuurlijk Q42. Ja. Dat is een bedrijf in Hack the Planet, is onderdeel daarvan. Ja, klopt. Ja. Ja, kunnen jullie een korte schets doen wat dan het project van de slimme camera's te maken heeft met Hack the Planet? Ja, nou ja, met Hack the Planet, ja, het is onderdeel van Q42. Dat is een softwarebedrijf. Dus Thijs, mijn collega zit naast me, is een engineer, dat is ik. Dus we bouwen applicaties, programmeren websites, applicaties die je op je telefoon gebruikt. En de slimme camera trap hebben we binnen Hack the Planet ontwikkeld. En Hack the Planet, dat is eigenlijk een afdeling binnen de Q42. En dan proberen we met technologie de wereld een beetje mooier te maken. Dus alle ellende die je overal ziet voorbij komen in het nieuws. Ja, daar kijken wij met een technisch oog naar. Kijken we, ja, kunnen wij nou een steentje bijdragen? En we kwamen op de slimme camera trap uit een aantal jaar geleden. En eindelijk nu hebben we daar hele toffe resultaten mee gehaald. In, onder andere in het magazine wat je net aanhaalt. Ja, nou, daar gaan we het zo meteen uitgebreid over hebben, hoe jullie dat hebben gedaan. Zijn jullie altijd al zo technisch geweest? Wist je vanaf kleins af aan al dat je dit wilde doen? Ja, volgens mij geldt volgens allebei. Ja, wij zijn echt wel een soort van toetsenbord geboren, zou ik bijna zeggen. God. Dus altijd al op jonge leeftijd aan lekker nerden, knutselen, ja, met technologie. Ja, hoe zag dat er vroeger uit voor jullie? Ja, in mijn geval, ik weet niet, Thijs, die kan er vast ook een boekje over open doen. Maar dat was op jonge leeftijd allemaal lekker gamen, zelf games maken. Echt lekker met technologie knutselen. Toen we nog echt computers in elkaar moesten zetten. Dus de luisteraars zullen misschien vast wel herkennen. Ja, ik ken dat niet inderdaad. Nee, maar ja, dat is een tijd geweest. Dan moest je eigen computer in elkaar zetten. Nagaan. Ja. En jullie waren daar gewoon voor om die computers in elkaar te zetten. Jij ook, Thijs? Ja. Ik heb tijdens mijn studie nog een eigen bedrijfje gehad. En dan verkocht ik computers. Dan kocht ik allemaal losse onderdelen. Die sleutelde ik dan in elkaar en dan kocht ik die computers aan mensen die op het internet wilden of met Word aan de slag wilden of wat dan ook. Ja, ik vind dat altijd respect. Ik ben namelijk tegenovergestelde. Maar moet je niet zoveel vragen of dat niet. Maar goed, nogmaals, dat laten we aan jullie over. En dan ga ik natuurlijk zo meteen hebben over hoe jullie dat hebben gedaan om die slimme camera's te ontwikkelen daar. Ja, tof. Je luistert naar Haags Bakkie met Rosalien van der Dussen. Den Haag. Developers Tim van Deurs en Thijs Zuiten zijn te gast van het Haagse internetbureau Q42. Een onderdeel binnen Q42 is Hack the Planet. Een tech for good start-up die wereldwijd menslievende misverstanden aanpakt door het inzetten van technologie. En ze zijn vanmorgen te gast. Daar zijn we weer. Daar zijn we weer. Gelukkig zitten jullie er nog. Niet weggerend ondertussen. Nee, we blijven gewoon even hier, hoor. Ja, vind ik wel gezellig. Lekker Haags bakkie doen hier vanmorgen. Dat is het. Ja, jullie hebben een slimme camera ontwikkeld om olifanten te beschermen. Daar zometeen meer over. Maar er zijn ook andere projecten waarin jullie vanaf 2018... 2016 eigenlijk. 16 al? Ja, mee aan de slag zijn gegaan. Ja. Wat was de eerste? Ja, het allereerste project, dat was met Greenpeace samen. Dat was het project heette Skyhawk. En dat was een autonoom vliegende drone. En dat betekent eigenlijk een drone die gewoon helemaal zelfstandig kan vliegen. En die hebben we ontwikkeld voor een project in Indonesië. Waar ze dus heel erg aan het strijden zijn tegen de bosbranden. Om de mensen daar op de grond te beschermen. Dus we hadden dus letterlijk vliegende drones die zelf rondjes konden draaien. En dan kon je precies gewoon zien wat er nou allemaal gebeurde. Wauw, en die hebben jullie ontwikkeld? Ja, dus die hebben we in 2016 ontwikkeld. En de uitdaging was, kunnen we nou een drone ontwikkelen die niet gelijk echt super duur is. Maar die je eigenlijk voor gewoon goedkoop kan inzetten. Om op die manier mensen en gebieden te beschermen. En wat is dat teweeg gebracht daar? Ja, dat was eigenlijk dus het allereerste steentje wat ging rollen daardoor. Dus op dat moment zagen we van, we zijn nu dit project aan het doen. Met eigenlijk onze kennis en kunde. En we stonden op een gegeven moment in Indonesië. We zagen wat het deed. En toen dachten we van, als we dit hier kunnen doen. Ja, hoeveel andere uitdagingen kunnen we dan niet nog meer aanpakken door op deze manier met technologie om te gaan? En zo is dat gaan rollen. En zo zijn we eigenlijk sinds 2016 bezig met dit soort projecten. Ja, en sinds 2018 dan met Thijs samen? Ja. En toen in 2018, Thijs, waarom ben jij met Tim samen gaan werken?
Ja, ik denk uiteindelijk dezelfde reden als dat Tim gestart is. En dat is op een gegeven moment gaat het gewoon een beetje kriebelen. Dat je denkt van nou, wat ben ik nou met mijn skills aan het doen? En dat is voor mij dan toevallig software schrijven. Dan denk ik van ja, ik wil eigenlijk werken aan de grotere problemen van deze wereld. En zodoende ben ik met Tim gaan kletsen en zijn we gaan samenwerken. Heel tof, want volgens mij is er ook een online interactive ontwikkeld om jonge slachtoffers te helpen van seksueel misbruik. Ja, klopt. Wow. Ja, dat is weer iets heel anders dus. Echt zo uiteenlopend. Ja, maar ja, dat is op een gegeven moment krijg je dus, als je gaat nadenken van wat kan ik met mijn expertise en hoe kan ik dat inzetten? Dan kom je dus allerlei partijen daar kom je mee in aanraking die met uitdagingen zitten. En, ja, en als je goed gaat kijken, denk je van ja, daar kunnen we een heleboel mee doen. Ja, wanneer was dit? Nou, dit is recent geweest. Dus met Fonds Slachtofferhulp hebben we dit ontwikkeld. Vorig jaar. En dus vorig jaar is dat live gezet inderdaad. Ja, het is een heel ander type project. Een hele, ook heel tof hoe dat geworden is. Ja, Thijs, wat was dat voor project? Ja, het is, was best wel een heftig project eigenlijk. Ja, want dat kan ik me voorstellen. Het is geen licht probleem. Het is geen lichte kost. En tijdens het ontwikkelen was dat soms ook best heftig. Want het platform is echt gemaakt om jongeren te beschermen tegen de gevaren van online seksueel misbruik. Sexting, of hoe je dit ook wil noemen. We wilden iets maken wat ook echt aansprekend was voor de jongeren. Dus hoe maken we nou iets wat de jongeren zelf interessant vinden? Dus uiteindelijk hebben we een online levend kunstwerk gemaakt die de emoties van 5 slachtoffers eigenlijk uitbeeldt. Wat hebben die meegemaakt en wat voor gevoelens hadden ze van schaamte en machteloosheid? En 5 slachtoffers vertellen dus ook hun eigen verhaal op dat platform over wat zij hebben meegemaakt en wat dat met ze gedaan heeft. En ik kan je vertellen, dat zijn geen luchtige verhalen die je met een Haags bakkie erbij voor je plezier gaat luisteren. Nee, dat snap ik. Maar goed, wel aan de orde en wel een probleem waar we niet onze ogen voor kunnen sluiten. Nou ja, en uiteindelijk hebben we via dat platform toch 100.000 jongeren weten te bereiken. En dat is toch waar je het voor doet. En dan hoop je gewoon dat er, al is er maar 1 iemand die je eigenlijk eruit kan trekken, dat ze weten van het ligt niet aan jou, het is niet jouw schuld. Het is, jij bent niet de schuldige, praat erover met mensen. En hopelijk dat ze er dan uitkomen. Ja, hoe zie je de reacties van het online platform? Ja, dat is heel positief ontvangen. Het Fonds Slachtofferhulp zelf is er ook heel erg blij mee. Het wordt ook nu door een aantal andere instanties gebruikt, bijvoorbeeld de kindertelefoon. En er zit ook een deel bij waarbij slachtoffers hun eigen verhaal kunnen delen. En we zien dat honderden jongeren dus hun eigen verhaal hebben gedeeld. En dat klinkt, als ik het zo zeg, heel makkelijk. Maar voor die slachtoffers, die zich vaak zelf niet eens als slachtoffer zien, is dat een hele grote drempel om dat te doen. En is dat een hele belangrijke eerste stap naar het zoeken van hulp. En ja, het leuke is trouwens dat dat platform heet What the Fuck. WTFFF met 3 F'en. Oh, wat mooi. Omdat de jongeren voelen zich dus geen slachtoffer. Dus vandaar dat we het ook hebben gezocht naar een vorm en een naam die aansprekend is voor de jongeren. Ja, ik denk dat het heel goed gelukt is. Ja, sterker zelfs, het kwam dus bij de jongeren zelf vandaan. Dus we hebben dus die verhalen hebben we dus aan de jongeren laten zien. En van ja, wat gaat er hier om? En dat kwam dus eigenlijk steeds terug. Na het lezen van die verhalen zeiden die jongeren, ja, what the fuck? Ja. Dus dat is uiteindelijk ook gewoon de naam geworden. Dat is gewoon iets wat is blijven hangen. En dat zal je ook zien als je die verhalen leest en luistert op het platform. Dat is ook de reactie die je dan hebt. Ja, en ook gewoon een beetje de luchtigheid, omdat het al zwaar genoeg is. Exact. Het lijkt me dat een hele mooie naam. Kortom, met het technische skills van jullie doen jullie heel veel mooie dingen. En ik zeg al, de slimme camera is daar nu het huidige project van. Gaan we zo meteen meer over horen. Tim van Deurzen en Thijs Zuiten hebben de afgelopen jaren veel goeds gedaan met hun online skills. Zo is er in 2018 dankzij virtual reality vrede gesticht tussen 2 strijdende Oegandese stammen. En is er vorig jaar een online interactive ontwikkeld die jonge slachtoffers van online seksueel misbruik helpt. De laatste jaren hebben Tim en Thijs gewerkt aan een slimme camera die helpt om olifanten, neushoorns en andere bedreigende diersoorten te beschermen. En ze zijn vandaag de gast. Hey, zijn jullie nog? Ja, leuk. We hadden natuurlijk net al eventjes over de online skills of de technische skills en jullie geweldige projecten. De slimme camera is er 1 van. Ja. Hoe kwam dit idee? Ja, het idee stamt dan uit 2018 ook. Goed jaar, 2018. 2018 is echt een goed jaar. Ja, dat blijkt maar weer. Maar toen zijn we uitgenodigd om in Zambia te komen kijken. En toen waren we natuurlijk ook al bezig. Hè. Sinds 2016 waren we al bezig met projecten waarvan we gingen kijken van, hè, kunnen we met onze technische skills iets goed doen. Toen zijn we uitgenodigd in Zambia om te kijken van, kun je ook iets doen met
antistroperij. Dus jullie techneuten, wat zou je daarmee doen? Toen zijn we daar in gesprek geraakt met Wereld Natuur, volgens mij ook de rangers die daar dus in die parken lopen. En toen zijn we in de wondere wereld terechtgekomen van wildlife conservation, zoals dat dan met een mooi woord heet. En dat betekent eigenlijk natuurbehoud. En daar zijn een heleboel onderdelen zijn daarvan. Dus dierentellingen, wildlife monitoring, maar ook stroperij. En we kwamen daar met een uitvinding die we hadden. Dus we hadden een gsm-sensor bedacht om mensen te kunnen detecteren. Maar eigenlijk zijn we daar toen in aanraking gekomen met partijen die werkten met een cameratrap. Ja, en misschien kan Thijs wel even uitleggen, want wij wisten nog niks van cameratraps. Maar ja, toen leerden van die partijen daar wat het was en hoe ze werken. En die werkte toen nog niet zo heel erg lekker. Nee, Thijs, vertel eens. Nou ja, ze worden heel veel gebruikt inderdaad door rangers. Die plaatsen zo'n cameraval, die maak je een boom vast. En als er dan beweging is, maakt hij een foto. En die slaat hij op een geheugenkaartje. En dan na 6 maanden kun je terug naar die camera om de batterij te vervangen. En dan kun je het geheugenkaartje eruit laten halen, die steek je in je laptop. En dan kun je zien, er liep hier een olifant 8 weken geleden. Of er liep hier een stroper 10 weken geleden. En ja, toen dachten wij van... Dat wil je toch eigenlijk gelijk weten? Ja, waarom pas na 6 maanden? Precies. Nou, dat heeft te maken met in het regenwoud is niet echt wifi of internet of een 4G-verbinding. Dus dat is lastig. Ja. Maar toch gingen onze technische breinen, gingen draaien. We dachten van, hoe kunnen we dat dan zo maken dat de rangers toch in real time weten wat er aan de hand is in het bos? En toen hebben we eigenlijk deze slimme camera ontwikkeld. Wauw, wat een idee. Ja, hoe gaan die breinen van jullie in godsnaam? Als je denkt van, hoe gaan we dat bedenken? Ja, dat is op een gegeven moment, dat is het leuke. Als je op een gegeven moment dus een aantal keren hebt bewezen voor jezelf eigenlijk meer dat kan. Hè? Dus je bij jezelf de vraag stellen van, hey, ik zie hier dit probleem. Hey, ik sla ook de krant open. Ik zie ook, antistroperij of een stroperij is een groot probleem. Weer zoveel olifanten afgeknald. Ja. Maar als je dan de vraag gaat stellen, wat zou ik daar nou precies aan kunnen doen? En dan de vervolgstap zetten en uit gaan zoeken wat wordt er eigenlijk allemaal op dit moment aan gedaan. En dan iets doen. Ja, dat zijn eigenlijk de dingen eigenlijk waar het bij start. En wat doet die slimme camera dan ten opzichte van die camera's die er al een soort van gebruikt werden? Ja, wat we eigenlijk gedaan hebben is we hebben zo'n bestaande cameraval gepakt. Die hebben we opengemaakt. Daar hebben we een beetje zitten in rondvroeten. De kleine Tim en Thijs kwamen erboven. Precies, dat zijn die studenten van vroeger die zijn eigenlijk niks veranderd. Gewoon lekker een beetje knutselen. En toen hebben we een kleine aanpassing aan die camera gemaakt, zodat die draadloos te benaderen was via een minicomputertje. Dus we hadden een minicomputertje ook in een boom gehangen met een zonnepaneeltje. En op die minicomputer draait een machine learning model. Dus eigenlijk dat is kunstmatige intelligentie die nu direct kan zien wat er op de foto staat. Dus die camera maakt een foto en dan zien we eigenlijk gelijk, er staat een olifant of een mens op. En toen kwam het lastigste deel van hoe krijg je die informatie dan bij die rangers? Want je hangt midden in een regenwoud. Ja, en je hebt geen 4G en geen wifi. Precies. Nou, daar hebben we dus een satellietmodem voor gebruikt. En dat betekent dat we via die modem eigenlijk overal ter wereld, via de satellieten, die informatie naar mensen kunnen versturen. Wauw. Ja, ik kan hier alleen maar heel veel respect voor hebben als ik dit hoor. Wat een geniaal idee. En dit is een recent geweest. En toen dacht je, dit is echt een geweldig idee, dit gaan we uitvoeren. Toen zijn er Britse wetenschappers gekomen of hebben jullie het samen meegedaan? Ja, hoe is dat gegaan? Nou ja, op een gegeven moment zijn we in contact gekomen met iemand op de Universiteit van Stirling. Die was ook heel erg bezig met biodiversiteitsmonitoring in Gabon. Nou ja, op dat moment wisten we eigenlijk nog niet eens dat Gabon een land in Afrika was. Nog nooit van gehoord. Maar goed, we hoorden wat hij aan het doen was op de universiteit. En we zijn eigenlijk met hem in gesprek geraakt. En, eigenlijk met hem samen dit zo ver weten te krijgen dat we in Gabon op een gegeven moment die cameratraps konden gaan uitrollen. Samen met hem ook. En toen stonden we echt midden in het regenwoud met eigenlijk het idee wat we bedacht hadden. Met ongeveer 10 cameratraps die we daar hebben uitgerold. Ja. Hoe was dat om in het regenwoud te zijn? Ja, dat is niet een plek waar je normaliter zit. Je gewoon lekker achter je toetsenbordje. Dat is heel anders. Ja, dat was heel anders. En dat was ook best spannend. Want de eerste keer dat wij dat bos in gingen, dat weet ik nog wel. Wij waren natuurlijk een jaar naartoe gewerkt. Dus wij sprongen uit die wagen, uit de jeep, als een stel enthousiaste tieners. Een soort van Tomb Raider-achtige... Precies. En die ranger die had echt zoiets van... Kunnen hier olifanten lopen, weet je wel? Als jij gewoon dat bos instormt en er staat een olifant 10 meter naar rechts, dan vertel je het niet na. Nee. Dus het was nog best wel, de spanning voelde je wel als we dan dat bos in gingen om die dingen op te hangen. Jazeker. Geloof ik wel. Ja, het is een hele leuke en rare overlap tussen technologie en het Afrikaanse regenwoud. Het is een soort van een hele rare match. Ja, het is niet een match waar je vroeger over nadacht van, dat wordt ooit een...
iets waar ik me bezig mee hou, met die twee werelden te verbinden, denk ik. Nou ja, exact. Dus inderdaad, wat Thijs ook zegt, van ja, dan inderdaad je natuurlijke habitat achter een, achter een computer wordt ineens verruild voor een 4x4 jeep over een hobbelige weg door het Afrikaanse regenwoud heen. Ja, ja, dan sta je ineens in je pak tussen in het regenwoud zo. Ja. Maar goed, dit is wel waar het voor doet uiteindelijk. Ja. Want daar staan en zien dat die technologie werkt en ook leren van die rangers van ja, oké, maar dit levert echt zoveel waardevolle informatie op voor hun, zodat ze inderdaad stropers kunnen vangen en die olifanten kunnen beschermen. Ja, dat is toch wel echt heel erg kicken. Ja, hoe voelt dat dan? Dus... Ja, bizar zou ik zeggen. We hadden net toch erover, de allereerste momenten dat we daar aankwamen en we gingen die technologie uitstallen, zeg maar. Toen kwamen we ook in contact met die rangers daar. Dat was eigenlijk dag 1 dat we ze, dat we de ontmoeting met ze hadden. En toen zagen we bij hun ook wat dit voor hun betekende. Dus zij snapte op dat moment, toen wij ze aan het uitleggen waren, van oké, hier is die camera, dat is dan deze minicomputer. En dan op een gegeven moment krijg jij dit bericht op jouw telefoon. Nou ja, je zag als het ware een soort van mind blown. Van wat, wacht? Van oké, dit gaat echt... En toen zagen we ook van oké, wat we nu hebben ontwikkeld is wel echt even andere koek. Dit gaat wel echt de wereld veranderen voor hun. Ja, en nu? Dat is daar nu en hoe nu verder? Is dat gewoon nu oké daar? Of gaan jullie nog iets mee doen? Of houden jullie dat in de gaten? Of... Ja, het project in Gabon draait gewoon door. Dus we zijn daar dus nu nog steeds met diezelfde persoon waarmee we het gestart zijn. Zijn we nog steeds bezig om daar meer cameratraps ook naar te krijgen. Want het is echt een, ja, voor hun natuurlijk zo'n gigantische verbetering om direct data uit het bos te krijgen. Geweldig. Dus daar zijn we nog steeds mee verder. En ja, wij gaan natuurlijk nu dit product weer verder ontwikkelen, doorontwikkelen. Er zijn ook weer andere ideeën die hieruit zijn gekomen. Bijvoorbeeld om olifanten bij dorpen weg te houden. Het werkt op hetzelfde systeem. Dus als je natuurlijk weet op een gegeven moment dat olifanten ergens zijn, kan je ze natuurlijk ook weghouden uit dorpen. Dat is ook weer een heel ander probleem. Dat heet het human-elephant conflict. Oh, dat is echt ook heeft echt een naam ook. Ja, ja, dat wisten wij dus ook niet. Hè? Dat überhaupt, net als dat we niet wisten dat Gabon een land was, wisten we ook niet dat mens-olifanten conflict een ding zijn. Maar dat is dus een wereldwijd en groeiend probleem, omdat er voor olifanten steeds minder leefgebied en voedsel is, gaan ze steeds vaker op zoek naar voedsel bij plantages van lokale boeren. En die stelen daar niet een paar bananen, maar die duwen gewoon complete bananenbomen omver. Jol. En dat leidt ook soms tot dodelijke conflicten. Dus soms worden boeren aangevallen door olifanten. En om wraak te nemen gaan die boeren soms ook olifanten te lijf. Dus dat zijn echt hele grote bedreigingen voor zowel mensen als de lokale mensen eigenlijk. En daar kunnen deze systemen ook voor helpen. Ja, zo komt dat er weer uit voort. Uit een ene project komt eigenlijk weer een ander. Dat is eigenlijk hoe het de hele tijd bij ons gaat. Ja? We komen met één idee, daar beginnen we mee. En dan komen we met mensen in contact. En dan leren we weer nieuwe dingen. En daaruit komen eigenlijk elke keer weer nieuwe projecten. Zo blijf je bezig. Zo blijft het lekker druk bij ons. Blijft het lekker. Is dat ook het voornaamste waar jullie in 2023 op gaan richten? Op zo'n nieuw probleem daar? Ja, eigenlijk, ik kan wel zeggen ja. Maar eigenlijk, wij weten bijna nooit zeker hoe het jaar eruit gaat zien. Wat heerlijk. Ja, ja. Dus het is gewoon open. Zeker, Zullen we afspreken dat jullie volgende keer weer wat hebben, dat jullie weer komen vertellen waar jullie mee bezig zijn? Het lijkt me een heel goed idee. Ja? Gezellig. Leuk. En volgens mij, Tim, jij zei ja, kan je nou zelf iets aanvragen of een nummertje of zo? Ik ben zo fan van deze. Ja, ik heb wel een mening over wat er gedraaid zou moeten worden. Ja? Ja? Wat dan? Ja, mag ik er eentje aanvragen? Ja, jij mag er eentje aanvragen. Nou, oké, dan moet ik hem ook nog even aankondigen. Jij mag nu eventjes mijn plek overnemen. Je mag hem aankondigen. Oh, wauw, oké. Nou, Den Haag, het is 30 minuten over 11. Welkom bij het Haagse Bakkie. Dit is het einde van onze aanwezigheid hier. Tim en Thijs hier. Je gaat luisteren naar Gudio met Gangsta's Paradise.